Laura Lynn heeft een nieuwe single. Ik trek het me niet aan is een uiterst aanstekelijk nummer waarbij je niet kan blijven stilzitten. Wij waren aanwezig bij de opname van de clip in Oudenaarde. Het wordt heel spannend, want ik moet een paar rare dingen doen. Allee, rare dingen, dus te zien wie dat er dat raar vindt. Maar voor mij is dat misschien toch al een beetje raar. En nu zit iedereen te denken, wat gaat ze dan wel doen? Wel, op een gegeven moment komt er in mijn tekst dat ik in mijn blootje sta. Dus raar, raar, raar. Zal ik in mijn blootje staan of zal ik doen alsof? Het gordijn was open en ik stond in mijn blootje, maar dat reik ik me niet aan. Laura Lynn ging effectief uit de kleren voor de opname van de nieuwe clip. En startte de dag met een scène waarbij ze in een hotelkamer ontwaakt en een knappe man ziet. De prins op het witte paard niet, maar de prins zal langskomen vandaag. Zijn paard is thuis. En het is een knappe, ze. En het is Matthias niet. En het is Matthias niet, maar hij moet geen schrik hebben. Laura Lynn komt later dit jaar verrassend uit de hoek. Met een country-getint album, met veel ambiance en een hoge feel-good-factor. Het nieuwe album zal in dezelfde lijn liggen. Echt de country, lion dance, de vrolijke dingen. Ik ga ook wel proberen een rustig nummer te kiezen. Zo. Wel country, maar een beetje de rustige tour op. Heel veel covertjes staan er natuurlijk op, omdat ik wel wil dat mensen het herkenbaar vinden. We zijn al volop aan het opnemen. Er staan hele leuke dingen tussen tot nu toe. Maar tot nu toe is mijn eerste single echt wel mijn favoriet. Wanneer verschijnt het album? Het album verschijnt in augustus, dus het is wel nog eventjes. Maar we moeten er vroeg mee bezig zijn, want ik wil het echt wel mooi af hebben. Ik heb teruggekozen met Steve Villard te werken. En ik weet dat die man dat supergoed gaat doen. De tijd als we samen zijn, maar dat trek ik me niet aan. Het is altijd feest als je bent geweest, ja, dan voel ik me voldaan. Ik trek het me niet aan van Laura Lynn is nu beschikbaar via de digitale muziekplatformen.